emotioneels. Iets moois, iets oprechts, dat denk ik. Ik ben het zat, ik heb te lang getreuzeld. Veel te lang, veel te weinig gedaan. Voor je het weet is het voorbij. Dans je mee met mij. Het is echt een prachtig document, maar ook heel erg hoopvol en positief en grappig. Ook heel grappig. Ja, ik was ook al fan. Maar nu ben ik echt, heel erg goed. Zij wordt eigenlijk alleen maar mooier, vind ik. En zoals ze vanavond dit gemaakt heeft, is echt fantastisch. Ik vond het een prachtige voorstelling. Ik heb echt genoten. Het was natuurlijk heel emotioneel ook. In mijn geval zelf ook. Ik voelde me erg aangesproken door de vele liedjes die erin zaten. Ik vond het heel mooi. Het is heel persoonlijk. Het raakt heel erg. Voor iedereen die naar het theater wil dit seizoen, ga alsjeblieft naar Simone Kleinsman. Dan zie je echt hoe het moet. Dans je mee met mij.